ze kan kanker. Wat op bij je in willen zij bijten. Move het op met je move het aan af. Ik kan zo niet, ik kan ze niet schachen. En mijn VIP-zinners gaat bamben. Langs een richting in de stad aan bamben. Waarom? Willen? Kjell man. Kopikas na laat na pijnen. Die VIP's zijn online. Zo relax na, hij zijn fake na. Maar body moet er aan niks na. En zijn kappen tijd zijn je zie spijt. Die moeder hij viel lekker baby. Lekker baby. Ja, kopikas na laat na pijnen.